Maar in ieder geval toen, dat weet ik dat we door geëvacueerd zien, noemden ze dat. Dan gingen we erheen. Dat maakt met indruk, hè? Met een peert overborgen, want die cruisen nog maar anders met. Ja. En toen, dat was een heel gemakkelijk peert. De Pruisen die lenden dat wel eens mee. En toen hadden die dus een keer varkens weggebracht. Met ons peert. Dan bracht hij dat peert weer terug. En morgen kwam dat peert weer horen. Ja, dat vader gekend me wat bracht dat daarheen naartoe. En toen kwamen die, dat was niet naar, toen kwamen die Pruisen. Toen kwamen ons, die er woonden, die kwamen te gebeuken. Dat peert moet terugkomen, dat peert moet terugkomen. Ja, ze hadden dat peert Christine niet met. Ja, maar dan nemen ze mee met, ja, dan laten ze zich vanzelf wel los. maar zulke dingen, maar ja, dat was dus nooit een oorlog. Ja. En toen slepen we in de schuurkelder, toen waren we bevrijd. En toen zat daar bij thuis, bij Koenen, daar zat een Engelse post. Zo daar. En die hadden geen wachtpostboete gehad. En toen zijn de Pruisen teruggekomen en die hebben daar granaten naar binnen gegooid. En ja, toen hebben die familie Koenen toen geluk gehad, want die hadden 2 kelders. Het eerste huis wat die Koenen hadden, dat is in mei, dat weet je dus niet, om dat daarvan te vertellen, stond er een oud huis. En toen brak de oorlog goed en er stond daar een munitiewagen voor dat oud huis. En die munitie mocht niet in Duitse handen vallen, toen schoten ze vandoor, schoten de munitiewagen in brand. En de brandde het huis ook uit. Daarom hebben ze in de oorlog een nieuw huis gekregen en daarom zitten er 2 kelders onder. En dat is het geluk geweest voor die familie Koenen, dat die, want er is dan in die keuken waar die Engelsen zitten te kaarten, dat die zijn er een paar verongelukt. Door die granaten? Ja, ook? Ja, die gooiden de handgranaten naar binnen. En ik weet nog, op elke huis van het huis, hey, bij ons, hij woont dus woon. En daar tegenover dat schuurhuisje, daar stond, dat woonde er onder Piet toen. En daar lag er sneeuw. Daar had er wel iemand gestaan met, ja, wie ze die wapens noemen, weet ik niet. Maar daar hebben die allemaal van zijn hulsjes opgeraapt. Daar hebben die wel stoten door de Engels of wat, weet ik niet, dat wordt dus verteld. Ik weet wel dat we daar zo'n hulsjes opgeraapt. En dik ben je hier geboren? Ik ben hier geboren, ja. Ja. Maar... Op één hoor, de laatste van de familie. Ik was nummer 10. Van de 11? Van de 11. En ja, hè, dus, ja. En wie was het verdeeld, Sjaak, tussen de jongens en de meisjes? Ja, we waren een heel nette familie. 8 meisjes en 3 jongens. En heel braaf. Tot de meisjes opgevoed, hè. Twee beginnen erbij. Oh, wacht! Dus twee van die zusters zijn bij in het klooster gegaan? En die zijn naar het klooster gegaan. En als mij, zuster Cypriana, ja, zie ze wel dat je weer een naam krijgt. Ja, ik begin dat ook al te voelen. En zuster Cypriana, maar ja, die meisjes zijn allemaal dood, zo heet dat. Die zitten maar met een paar, maar dat is zelfs missiezuster geworden. Dat is naar de koppersnellers geweest in Nieuw-Guinea? Ja, in Nieuw-Guinea, ja. Irian Jaya? Irian Jaya. Dat is dat. Nee. Toen was het nog net. Dat hij er rondrende met zo'n peniskoek. En die hebben de ontwikkeling gebracht. En wie ze goed en wel ontwikkeld zien geworden, toen kosten ze vertrekken. Hè. Toen is toen Indonesië geworden. Ja. En als ze toen niet Indonesië was weer, kon ze oppoepelen. Ja. Toen moest ofwel die nationaliteit aan en toen werd er gekomen. Maar dat was... En dat was Mie? Dat was Mie, dat was de 5e. Dat was de 5e? Ja.
Die zo het mooi midden in het gezin. Ja, zoet die. ja. Maar- Ik kan het zo allemaal oplezen. Tel neer, die door alleen. Niet, nee, kom. Nou, vind je, joh. En hoeveel leven er nog? Onze Cor en ons Finn en ons Jo en ik. Oké. Zo is de jongen zeg. Ja, en een zuster van mij die is van 10 jaar terug gestorven in Nieuw-Zeeland. Die was geëmigreerd. Dat is ook een heel belevenis. Voor toen, dat tijd. Die Ja. gingen toen in 53, in het jaar, wie de watersnood was. Verrek, ja. Ja, zo'n ding die kan ze allemaal horen. Maar die is dus 7 januari is die vertrokken naar Nieuw-Zeeland. Dat was toen, ja, door een of andere subsidie of zoiets, kostte door heel goedkoop gewoon emigreren. En, want hij was later nog een beetje kwoord. De man van hem, er waren bepaalde vuurwaarden aan. Er moest bijvoorbeeld niet getrouwd zijn. Als ze de heer moest gewoon. Dus je niet getrouwd Ze zien. moesten niet getrouwd zijn. En dat was voor die tijd. Was dat, dan zit hij op de schip met hoe heet er nou? Sibajak. De grote boot van militairen met vervoersing. Ja. Zijn die 11 weken op een boot geweest naar Nieuw-Zeeland. Door het Suezkanaal en door dat Ouwerkanaal door. Maar ja, en toen zijn die nog in Nieuw-Zeeland gewoon hebben door het leven opgebouwd. Ze zijn nog wel een paar keer terug geweest, maar... Best ook wel eens door geweest? Nee. Ik ken geen Engels. Als je dat Pietje van Engels en zo, maar gewoon Engels kan ik niet. Beetje van Engels. Nee, en die zijn wel eens heen geweest. En die kosten, die hebben ze door extra niet opgevoed met de Nederlandse taal. En dan kan ze ook een gesprek met voeren. En dan, ja, het land zal wel mooi zien. Heel, onze koor is er wel geweest. Nou, nee. En zo hebben die door, is 94 geworden. Die was van 26. En als ze dan zag, die woord was het door, maar dat was in dat jaar wie de Mensenhoer was in 1926. Kent zich toevallig Sjaak Boldersen die naar Canada geëmigreerd zijn? Ja, mijn vriend. Jo. Joop en verder? Jo, die woonde hier in Meulen. Jo van Jo Goerts. Want zal ik tegen eens wat zeggen, Sjaak? Ik kreeg, is alweer een hulentijd geleden, maar dat vond ik zo mooi. Toen kreeg ik een mailtje, een bericht van Emes Hee uit Bolder, meen ik, dat mensen uit Bolder die geëmigreerd worden naar Canada lang geleden, Ja. die gingen dan om de zoveel tijd, zaten die zich bijeen door in Canada bij Emes Toes. Ja. En dan zaten ze geloof ik de computer op de laptop, op de tafel. En dan gingen ze afleveringen van onderweg kijken die in Bolder of in de omgeving van Bolder worden opgenomen. Ja. En dat vonden ze dan prachtig, omdat ze dan kozen zien, ja, wie ziet het er tegenwoordig bij ons toes? Ja. Wie ziet het er nu? Ja. Maar dat ze dus goed kennen dat Jo van Goerts is. Jo van Handri. Jo van Handri. Handri Goerts. Die heeft daar gewoond, ja, hier achter die beem, achter den diek. En die is geëmigreerd in de jaren, toen waren we net 18 jaar. In de jaren 54, nee, jaren 56 is hij geëmigreerd. Die had ook 10 kinderen. En die is geëmigreerd. Maar dat is hoofdzakelijk gekomen, familie van hem. Die vrouw van hem die schreef zich Timmermans en Timmermans uit Kessel. Die waren geëmigreerd en die schreven van daar Mag uit. ik even zwaaien? Ja, nee. Ja, die waren doorgemaakt met huilen. Ja, dat is nou gekke werk. hè. Vandaag en gisteren. Ja. Dat is En, nou, dat is nou toen gek is werk. hij met 10 man is hij naar Canada geëmigreerd. En, Ook op de boot natuurlijk. Ja. En de jong, Jo, die was net even over zich, want we hebben eerst eens naar een reunie hebben we opgestart van diegenen die 80 zijn geworden. En daar was hij ook bij, maar ja, die kan dus niet komen, dat is wel eens geweest. Maar ja, van die klas van 30 die we toen zoten op de lagere school, zijn nog scherm nog 5 over. Maar die... En dat starten we dus weer op. En maar Joden, en doordat hij zijn jong jaren hier rondgelopen heeft, wie zijn 18e, ving ik altijd dat hij nog heel hel naar Bolder trekt.
Nog altijd? Want ik heb daar, ja, ik mail door mij met. En dan, wie het al gaat, ze zijn nog toch getrouwd en dan een stuk of 4 kinderen. En zo is het, zie je dat, hoog. En toen is er daar nog een geboren. Ook 11 keer, maar dat is nou een Canadeesje. Is er nog geboren, wie die toen naar Canada geëmigreerd zijn. Maar praten ze bij Goerts nog een beetje, de kinderen en de kleinkinderen nog een beetje Nederlands? Ja, die nog wel. Maar Bolders? Die andere van Goerts, die interesseert Boulder niet zoveel. Maar die is geloof ik En nog dat is hoe lang geabonneerd. hij is geweest? Tot zijn 18e? Ja, tot zijn 18e. Die is zijn jeugd doorgebracht. Ja. En die zag nog, de eerste keer terugkwam, vergeet het nooit. Dat is geweest in dat jaar dat hij Pinkpop gebeuren. Toen hebben we staan te kijken, toen wist hij niet wat hij zocht. Toen kwamen die allemaal, die troepen die gingen dus naar Pinkpop. Ben ik ook geweest toen. Regen! Ja, Sjaak, ja. regen! Ja. En toen is dus hij daar heen geweest. En die zei, dat moet ik zeggen, die zag, dat kan niet. Dat bestaat niet. Dat was hij vroeger heel anders. De wereld is gekrompen. Ja, Ja, als ze van Canada heen naartoe komt, ja. Ja, nee, maar vroeger zeiden, dat was veel weer naar de kerk. We moesten te voet naar de kerk en naar de school. Dat was veel weer zitten als nou. Oh, op die manier, ja. En dat is wel leuk, zo'n. Wat is wat ik denk, Sjaak? Wie koest hier de ganse dag? Ja. En dit zou je de ganse dag kunnen vertellen. Oh, ja, dat moest toch wel doen. Mag ik je bedanken? Ja, nee, maar dat is goed.